Hoi, leuk je kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. Ik ga jullie mijn limited editie van nagellakjes laten zien. Elke maand komen er bij Catrice en Essence een limited collectie uit. En eigenlijk zit er bijna altijd nagellak bij. En ik heb daar best wel een aantal nagellakjes verzameld uit verschillende collecties. En het leek me leuk om die jullie in een video te gaan laten zien. Dus dat ga ik doen. Dit is het mandje waar al mijn limited nagellakjes in zitten. Misschien is het niet zo heel erg leuk voor jullie om te zien deze limited collectie van nagellak, omdat het eigenlijk gewoon niet meer te koop is. Misschien de laatste editie van Essence en Catrice, dat daar nog wat van te verkrijgen is. Maar voor de rest ja, is het allemaal gewoon eenmalig. Maar ik vond het wel heel erg leuk om dit aan jullie te gaan laten zien. Dit mandje komt van de Action. Hij is vrij hoog. Het mandje staat in een van mijn ladekastjes, omdat deze niet bij mijn andere nagellakcollectie past, want dan zou mijn rek al lang vol zijn geweest. Dus deze bewaar ik altijd apart. Ik moet zeggen, ik ben niet helemaal tevreden over dat laadje, want ik heb er ook nog een paar palettes in liggen die te groot zijn voor de la waar palettes in liggen. Dus dat wil ik eigenlijk nog even gaan veranderen, zodat het gewoon ook een nagellak laden wordt. Maar ja, voor nu laad ik het dus zo. Maar ik ga natuurlijk beginnen met de nagellakjes die erin zitten, want daar draait deze video om. Mijn kanaal. Ik ga jullie mijn limited editie van nagellakjes laten zien. Elke maand komen er bij Catrice en Essence een limited collectie uit. En eigenlijk zit er bijna altijd nagellak bij. En ik heb daar best wel een aantal nagellakjes verzameld uit verschillende collecties. En het leek me leuk om die jullie in een video te gaan laten zien. Dus dat ga ik doen. En als je benieuwd bent naar die limited collectie voor nagellakjes, zou ik zeggen, kijk zeker even gezellig mee. Het eerste lakje die ik er, setje moet ik zeggen, die ik eruit haal, is deze New Place. Deze komt van de limited editie Alluring Red van Catrice. Deze heet Pleasure of Temptations. En dit is een base coat en dan eigenlijk een top coat. En hierdoor kreeg je een hele mooie kleurcombinatie. Ik vond dit echt een heel mooi setje ook. En ik heb ze maar bij elkaar gelaten, zodat ik ze makkelijk kan terugvinden als ik het wil gebruiken. Dan heb ik een lakje van Essence uit de Wave Goddess collectie. Denk ik dan. Volgens mij was het gewoon Waves, maar dat weet ik dus niet meer. Dit lakje heet Lose Your Hair on the Board. En dit vond ik gewoon een heel mooi kleurtje. Het bordje vond ik ook wel leuk met dit bandje erom met Love. Dus dat vond ik ook een hele leuke. Dan heb ik een Love and Joy Care nagellakje uit de Love and Joy Care collectie van Essence. Dit lakje heette Time to Blue. Dit was eigenlijk gewoon ja, een soort topcoat volgens mij. Nou, een all-in-one nagelcare. Dus gewoon een nagelverzorging. Dan heb ik een nagellakje van Catrice. Deze komt uit de, even kijken hoor, de Sense of Simplicity lijn. Dit lakje heette Orange Obsession. Nou, ik vind het niet echt oranje, het is meer roze, maar ja, ook wederom een heel mooi kleurtje. Dan heb ik dit lakje. Hij staat eigenlijk wel bij de Limiteds, omdat ik hem dus in de collectie van Love Joy Care heb gekocht van Essence. Maar deze is standaard verkrijgbaar. Ik snap ook eigenlijk niet waarom die dan... Het was een gewoon lakje. Deze heet ook Happy Nails. En deze is gewoon eigenlijk standaard verkrijgbaar. Dus hij staat wel bij de Limited lakjes, omdat ik hem dus in de Limited collectie heb gekocht. Maar hij is standaard verkrijgbaar. Dan heb ik een nagellak uit de laatste collectie van Catrice. Dit is een hele speciale. Deze heeft een heel fijn kwastje met een hele lange steel. En dit is echt een heel fijn kwastje. Hier kan je echt heel fijn je nagellak mee aanbrengen. Deze komt uit de Sensibility lijn. En even kijken of er een kleurtje op staat. Nou, onderop. Deze heet Radiant Energy. Ja, dit vind ik echt een hele fijne. En misschien dat hij in sommige filialen van Kruidvat of Trekpleister nog te koop is. Want nog niet alle filialen hebben de nieuwe limited editie liggen. En nou ja, het is een limited editie die later ook in het assortiment wordt opgenomen. Dus
Ja, het is een gewone, maar deze is wel echt een limited editie. Dan heb ik een nagellakje uit de Cinderella collectie van Essence. Dit lakje heet Sing Sweet Nightingale. Heel mooi roze kleurtje ook. Even schudden zodat je, ja, het lijkt nu alsof die al heel oud is, terwijl het eigenlijk wel meevalt. Daar hoorde ook een topcoat bij, maar als ik die zo meteen vind, laat ik die zo meteen even zien. Dan deze van Catrice, dat is een paars kleurtje. Deze komt uit de, moet ik even heel goed gaan kijken, de Volatopie collectie. Deze heet Fabulous Foxia. Dat vond ik wel een heel mooi kleurtje, een keer wat anders, want het meeste is toch wel roze wat ik heb. Dan dit nagellakje van Essence uit de Bloggers Beauty Secrets lijn. Deze is van Palmira en deze heet Hello Beautiful. Hele mooie collectie was dat, die was ook heel snel uitverkocht. En dan heb ik er nog eentje uit de Bloggers Beauty Secrets collectie. Deze is van Serena en deze heet Shine Bright. Heel mooi, leuk kleurtje ook voor de zomer, blauw. Dan heb ik een nagellakje uit de laatste collectie van Essence, uit de Lights of Orient collectie. Deze heet The Sultan's Daughter. En ja, dit vind ik ook wel een heel mooi kleurtje. Ja, toch wel weer roze, maar ja, niet heel aanwezig. Dan deze nagellak van Catrice. Deze komt uit de Denim Divine collectie. En deze heet Fabricot. Dit is ook, ja, eigenlijk een beetje, ja, hoe heet deze kleur ook alweer? Nou, ik kom er zo niet op, maar ik vind het wel een heel mooi kleurtje. Ik vind hem echt heel erg mooi. Maar het doet me denken aan een bepaalde kleur en daar kom ik dus niet op. Mocht ik er op komen, zet ik het even onderin bij de video. Dan heb ik nog een nagellakje van Catrice. Deze komt uit Nomadic Traces collectie. Deze heet Nomadic to Red. Nou, echt rood vind ik het niet. Ik vind het een beetje een combinatie rood-oranje. Maar ook wel weer een heel mooi kleurtje. Dan een lakje van Essence uit de Beauty Beats collectie. Volgens mij was dit een collectie die was geïnspireerd op Justin Bieber. Dit lakje heet Croupy at Heart. Het is wel een heel fel kleurtje ook. Wel een heel leuk kleurtje. Dan twee nagellakjes uit de Mary Berry lijn. Die was van afgelopen december. Daar heb ik dus een rode van. En die heet Red Rocks. Heel mooi potje vind ik het ook. Zo met zo'n klein, ja, dopje erop. Heel schattig. En de topcoat. Die naam zet ik even hier onderin, want ik kan gewoon echt zo niet lezen welke het is, maar ik zoek het even voor jullie op. Dan deze nagellak van Catrice. Heeft ook een iets langere ja, steeltje. Deze komt uit de Treasure Trove collectie en deze heet Jewel Days, ook een hele mooie. Ik hou echt van dit soort kleurtjes. Dan heb ik een lakje van de Secret Party lijn van Essence. En deze heet Pool for School. To Pool for School. Ook wel heel erg leuk voor de zomer. Dan een nagellakje van Catrice. Deze komt uit de Roche Luxury lijn. Dit lakje heet Natural Nude. Kun je ook wel zien. Echt mooi nude kleurtje. Dan een nagellak uit de All That Grace collectie van Catrice, of Essence, sorry. Dit lakje heet Step Into the Grey Zone. Ik vond dit een geweldige collectie. Dan heb ik een Glow in the Dark lakje van Essence. Deze komt uit de Rock Out MTV EMA Glasgow 2014. Dit is een topcoat.
Deze heet de Biggest Fan. En als je hem dus schudt en je gaat hem gebruiken, krijg je allemaal kleine sterretjes op je nagels. Dan dit nagellakje van de Me and My Ice Cream collectie van Essence. Deze heet Ben & Jerry's. Wel een grappige naam overigens. Nog een lakje van Essence. Deze komt uit de Hidden Stories collectie. Dit lakje heet Marvelous Fairy. Ook weer paars. Zoals je ziet hou ik wel een beetje van dat soort kleurtjes. Oh ja, dit lakje was dus ook nog uit de Cinderella collectie. En deze heet de Class Slipper. Ja, de Class Slipper. Leuke topcoat ook. Dan een Frosted Malefact lakje van Catrice. Deze komt uit de Roots Luxury collectie. Die hoort dus bij een van die andere lakjes die ik liet zien. Dit is de Frozen Flows. Gewoon voor een mooi effect. Dan van Essence een lakje uit de Winter Wonderful collectie. Dit is de topcoat. Deze heet A Winter's Tale. En daar hoort dan. Dit lakje is daar ook uit die Winter Wonderful collectie. Deze heet The Crystallized. Ook een heel leuk lakje. Dan heb ik een soort van effecttopper van de Superheroes collectie. Dit is niet echt nagellak, maar dit is dus zo'n topper die je over een nagellak aan kunt brengen. Die zit hier ook dus in. Toen liet ik een nagellakje vallen. Deze komt uit Love Letters van Essence. Dit lakje heet Glossy in Love. Oh, Rosy in Love. Sorry, ik zit helemaal verkeerd te kijken. Een beetje moeilijk lezen sommige lakjes namen. Dan nog eentje van Essence uit de Be Loud collectie. Deze heet Riot at Love. Dan uit de Gary Arcouch collectie van Catrice dit lakje. Even kijken hoe deze heet. Love Me Tender. Hier een paars kleurtje. Uit de I Ariba collectie van Essence. Deze heet. Ik ga even kijken of ik de naam kan lezen. Nu is die weer leesbaar. Hola Kuaba. Een leuk roze kleurtje. Daar heb ik ook nog een topcoat bij. Ook hiervan kan ik de naam niet lezen. Zet ik even onderin. Uit de Wake Up Spring collectie heb ik deze topcoat. Deze heet Call It Spring. En een lakje uit de Superheroes collectie van Essence. Het lakje heet... Kijken of het zo beter wordt. Power Girl. Die is dus leuk in combinatie met die topcoat. Met die glitter effect bedoel ik. Dan nog een lakje uit de Hello Anthem collectie. Beautiful Red heet dit lakje. En de laatste die erin zit, die komt uit de Happy Girls Are Pretty collectie. En deze heet Just Happy.